allemaal op deze allereerste Veluwe Games. En ik hoop dat er nog een heleboel Veluwe Games gaan volgen. We zijn namelijk een jaar geleden, en volgens mij waren er meer mensen bij die een jaar geleden mee zijn geweest naar de Papendal Games bij Arnhem. Een van de initiatiefnemers, deelnemers daar was Steef. En die zei, ja, eigenlijk moeten we zoiets gewoon in Harderwijk en omgeving hebben. In plaats van dat we met z'n allen helemaal naar Arnhem moeten rijden. Nou, zo is eigenlijk... het initiatief dat de Veluwe Games ontstaan. Ik ben door de beleidsmedewerker Bert van Putten uitgedaagd om zoiets hier in Harderwijk te kunnen opzetten. En ja, dit is het geworden. En hiermee zijn dus de Veluwe Games van Harderwijk geopend. Yeah! Nou, voordat we gaan sporten moeten we natuurlijk eerst even een warming-up gaan doen. Het initiatief van de Veluwe Games wat genomen is, is denk ik een goede wijze om ook de doelgroep met name op de kaart te zetten. Om ervoor te zorgen dat er ook de sport en bewegen voor deze doelgroep ook heel erg belangrijk is. Om uiteindelijk ook wat meer zelfrespect te krijgen en te zorgen dat je ook in de samenleving mee kan komen. Feel Good staat voor mij van, hey, door sporten krijg je endorfine, adrenaline in je lichaam en dat vraagt om meer. En als je daar eenmaal mee behept bent, ja, trekt dat andere mensen aan en ja, je gaat groeien. Mogelijkheid om te gaan werken of vrijwilligerswerk of sporten, weet je, je bent bezig. Je komt uit een isolement, je ontmoet andere mensen. Ja. Daar komt het feel good moment eigenlijk vandaan. Als ik niet in beweging zou komen, zou ik de hele dag in bed liggen. Maar ik wil niet de hele dag in bed liggen, dus moet ik in beweging komen. We'll be right back.
kijkt naar het vervolg op de Veluwe Games en of er initiatieven zijn en vervolg op dit initiatief, dan merk ik een heel groot animo voor al die instellingen en instanties en overheidsinstellingen om ervoor te zorgen dat dit zeker een vervolg gaat krijgen. Ga je volgend jaar weer meedoen aan de Veluwe Games? Zonder enige twijfel.